Goedendag. Deze is voor mij uw rijwijs en een ontheffing. Ontheffing? Voor de rij over de busbaan. Je mag toch daar vandaan, mag je hier overheen rijden? Het is wel een rijbewijs voor mij. Ik heb een rijbewijs, heb ik thuis liggen. Het rijbewijs dat kunnen we tegenwoordig opzoeken, hè? Dus dat is mooi van het systeem. Niet bij van het rijbewijs is normaal gesproken 150 euro. Daar wil ik wel tegemoet in komen voor het rijden over de bus, maar dan krijgt u wel een procesverbaal voor. Gaat u. Laat. Ja, dank u wel. Beetje is goed, al het andere is, dan gaan we een ander gesprek hebben. Beetje. Ja, klopt ook. Deze krijgt u van me terug. Zorg er even voor alsjeblieft dat het pasje voortaan gewoon meekomt. Dan scheelt je een hoop gedoe. In ieder geval bedankt voor de medewerking en Rijf zich er binnen. Binnen 2 tot 3 weken krijgt u post. Als u die betaalt, bent u er vanaf. Bent u het er niet mee, staat op de achterkant u bezwaar kunt gaan. Laat links 58 op de parallelbaan. Dan net voorbij de IKEA. Richting Den Haag dus. Naar aanrijding Denzel. Goedendag, jullie rijden hierin? Ja. You are the driver? Do you have a driver license for me? Yes. Can I see it? Ja, zijn geplaatst. Alle personen uit de auto. Geen letsel echt. Ik weet wel iets aan last hebben van zijn nek. Dat is het in ieder geval. I saw the first car. The first car? Okay. Okay. This is yours. I'm gonna check them and then I'll come back. Yeah? Maar in ieder geval, het is eigenlijk voor uzelf, maar eventjes uw gegevens alvast invult. En dan gaan we het straks ook van de andere partij doen. En dan is dat gedeelte in ieder geval netjes opgelost. Volgens mij kijken jullie naar de verkeerde, joh. Hi. Moeten we even aan de zijkant staan of we staan nu? Nee, we willen niet mee naar achter lopen. Dus. Oké, okay. Zullen we even met z'n allen naar achter lopen? Gaan we daaruit zoeken, maar u gaat wel even met ons meelopen. Gaat u zelf of moet ik u helpen? Ik ben niet gearresteerd. Dat zeg ik, we gaan het uitzoeken. Gaat u meelopen? Nee, we gaan even mee naar achter lopen. U gaat of meelopen of ik ga u gewoon aanhouden, zet ik u in de auto en ga ik het dan uitzoeken. Dat kan ook. U gaat niet meelopen naar achter? Ik heb een sluit, ik ben weg. Hoort u wat ik zeg? Er zijn 2 opties, of u loopt mee, of ik hou u nu aan. En dan gaan we in de auto zitten en dan ga ik het dan uitzoeken. Wat zeg ik? Ik wil weg, dus wat ga je doen? Je hoort toch wat ik zeg? Ik heb niets gedaan, ik wil weg, wat ga jij doen? Dan ga ik je aanhouden, als je niet mee gebeurt. Hoe dan? Je gaat niet mee naar achter? Waarom vraag ik voor de 5 of 6 keer? Ik ben gewoon Nederlands hoor. Luister, als ik het uit kan zoeken en het is inderdaad niks aan de hand, dan kan je weer weg. Maar dan moeten we het netjes uitzoeken. Dat zeg ik, ik heb niets gedaan. Dat gaan we niet meer in de winkel doen. Maar ik ga niet mee, want ik heb niets gedaan. Dan ga ik je aanhouden. Dat is goed. En dan ga ik je gewoon boeien. Okay. Zet ik hem eerst in de auto en dan gaan we daarna even uitzoeken. Ik snap niet waarom het zo moeilijk moet hoor. Je moet zelf al vragen waarom het zo moeilijk moet. Nou ja, bij deze bent u aangehouden. U heeft recht op een advocaat en u bent niet tot antwoorden verplicht.
weer. Yes, neemt u plaats. Pas op uw hoofd. Fijn, ik heb een melding. Ja, ga maar. Hij heeft in veel Albert Heijn winkels koffie gestolen. Oké. Okay. Meerdere keren deze week ook bij mij geweest. Alle beelden staan hierop. Hij is vandaag geweest. Dit is dinsdag. Ja, zo, misschien herken je hem niet, maar dit is hem wel. En dit is... Al die beelden die heb je al bij elkaar verzameld. Ja. Ja, welkom op. En dit is woensdag. Ja. Ochtend. En dan komt hij vandaag weer met dezelfde kleding. Dit is de bon? Dat is de bon. Oké. Okay. Die andere keer wil je ook dat hij echt de winkel uitgaat of alleen de zelfscan? Dat was van de vorige keer? Ja. Nee, zelfscan is voldoende. Als je de poortje uit bent, dan kan je natuurlijk niet meer betalen. Maar ik denk dat dit voldoende is hoor, want dit is natuurlijk ook gewoon onttrekken van de goederen. Ja. Van die kant op. Ik ga alvast in overleg met Davia. Ja? Dus hij was de winkel binnengekomen en ze hadden nog een winkelontzegging voor hem. Ze hadden wel het vermoeden dat hij het was, maar hij wilde nergens aan meewerken. Beelden teruggekeken. De afgelopen keren zoveel diefstallen gepleegd dat er waarschijnlijk meer dan 1000 euro aan koffie is gestolen. Dit keer had hij een tas vol, wederom, van Albert Heijn, zo'n grote big shopper. Ook helemaal volgeladen met koffie. Andere tassen had hij erover opgedaan. Alleen hij rook onraad bij de poortjes, dus hij heeft hem net voor de poortjes heeft hij hem achtergelaten. Dan bellen we zo even nog met ZSM op basis van zijn staat van dienst. Of zij nou echt een poging diefstal willen of alleen 138. Kijk, hij had zijn tas en dan een andere tas eroverheen. Ja. Ze mag even plaatsen op de stoel, log eventjes in en dan... Hallo, jullie liggen wel? Nee? Jullie liggen wel? Niet van u? Nee. Oké. Goedendag meneer. Heeft u een rijbewijs bij u? Ja, tuurlijk. Enig idee waarom ik je langs de kant zet? Nee, man. Nee? In oog en al, kom je langs ons rijden? Was je met je telefoon bezig? Of niet? Nee. Niet? Je gaat er wel een bekeuring voor krijgen. Oh, kom op, man. Niks beters te doen, moet je elke keer bekeuring, dit bekeuring, dat. Je weet wat is moeilijk deze leven. Nog bekeuring erbij, kom op, man. Maar wat is er moeilijk aan dit leven dan? Ja, maar jij zit om geld te verdienen en dan kom jij mij nog een bekeuring bij je. Ja, weet je waarom? Wat gewoon gevaarlijk is met telefoon bezig te zijn. Oké, ja, dat mag jij vinden. Ik denk daar anders over. Ik heb wat anders gezien. Niet antwoorden verplicht, maar wil je nog een verklaring afleggen waarom je een telefoon vasthoudt tijdens het rijden? Geen verklaring? Die of u, alsjeblieft. Er wordt opgestuurd, adres waar je zit ingeschreven. Mocht je bezwaar willen gaan, dan staat ook allemaal beschreven hoe je dat moet doen. Fijne dag nog, meneer. Hoi. Ja. Is ook niet van mij, toch? Ja? Ik kom niet van mij, nee, ik kijk op mijn telefoon. Je hebt wel een rijbewijs? Ja? Je hebt wel een rijbewijs? Ik heb hem wel aangevraagd. Oké, okay, maar je hebt hem niet. Ik heb niet bij hem, sorry. Je hebt geen rijbewijs? Jawel, ik heb hem. Je zegt, ik heb hem aangevraagd? Ja, ik heb hem aangevraagd. Maar was je hem verloren of had je hem nog niet? Ik heb hem nog niet.
Je hebt hem al mee? Ja, ik heb hem wel aangekomen. Heb je een ID-card bij je? Ja. Ik heb geen rijbewijs. Jawel. Maar ik heb hem echt aangevraagd. Wanneer heb je hem aangevraagd? Ik heb hem echt, wil je zien? Ik heb hem nee, klopt. Jawel, maar je hebt hem nog niet. Hij is niet verwerkt, dus je mag nog niet rijden. Oh, sorry. Ja. Dus ik moet hier vanuit gaan, hier. Geen rijbewijs? Ja, sorry, klopt. Dus je bent niet het antwoorden verplicht en je mag je advocaat bellen. Ja, maar wil je een verklaring afleggen waarom je rijdt zonder rijbewijs? Nee, sorry, ik heb er geen verklaring voor. Oké, okay, ik ga een verklaring. Hey, doe voorzichtig, niet meer verder rijden. Ik geef bellen hier. En neem het risico niet, man. Even wachten tot je het pasje hebt. Ja? Oké. Okay. Hey, bedankt voor de medewerking, een fijne dag, hè? Iemand gezien die een beetje tennis aan het schoppen ja, was net? Die is al weggegaan weer. Dankjewel. Wat was hij hier aan het doen? Weet je dat ook? Heb je dat gezien? Hij wilde zijn medicatie hebben, hij wilde zijn bek strepen. Om een beetje op het hek te gaan laten slaan. Hij wilde zijn bek strepen. Oké. Okay. Heb jij een rijbewijs voor mij? Laten we daar eens mee beginnen. Dan wilde ik eigenlijk even kijken of je juist de rijbewijs hebt. We zien vaak anders. Alleen dan komen we eigenlijk achter je en dan zien we dat je... Ik ga niet tegen je liefde. De verkeerde kant erin rijdt, zeg maar. Kijk, weet je, we zien spannendere dingen dan dat. Kijk, als het allemaal in orde is, dan wil ik je de beste voor vergeven. Ik herken die trouwens van Jan Willem. Is dat zo? Ja, ik zou bij deze geen hand geven. Die stuurmans kunnen stikken, dat is de video's weg. Als motorrijders onder elkaar, echt klasse, want dat kan ik niet nadoen met deze kaart. Dankjewel, man. Ik had jullie een uitgebreide cursus voor gevallen. Was dat gewoon van jezelf? Ja, zeg het maar. Beide, denk ik. Hij had heel veel cursussen nodig, hoor. Dat, omdat je zo ver bent en hij heeft 30 cursussen nodig. Hij is helemaal in orde. Dan laten we het erbij en dan volgende keer even opletten en dan zit het goed. Hey, fijne avond, hè? Bedankt voor je medewerking.